So I'm here in Den Haag, and who's next to me? I'm Dr. Tamison Ramsey, and I'm one of the executive producers and one of the investigators for Dominion. We just saw the movie. It is an incredible movie, of course, and it's online on Dominion, of the website. It is. If you go to dominionmovement.com, you can see the trailer. You can also see the movie, and you can download it for free. It's all available. Yeah, it's an amazing movie. Everyone can see it. It's free, so every public presentation can show it anywhere. Yes, anyone can see it. We just saw it here in Den Haag, but can you tell me what we've seen? Because I was overblast. Look, on one hand, we saw something very pedestrian and very routine. We saw what it takes to turn living individuals into dismembered body parts, and we saw that the animal industries are built on a lie. They're built on a lie about humane slaughter. They're built on a lie that somehow animals willingly give their lives for us, or they don't know what's coming. There's a series of lies on which those industries rest in order for society to consume the end product of those industries. Otherwise, if people knew the truth, they wouldn't do it. So the industry depends on a lie, and what we saw was that the truth was illuminated. The very raw, very bold and bald truth we saw with our own eyes, and there's no mistaking it. Yeah, I just became a vegan 4 months ago, but I think a lot of people now try to understand that all animals are actually living beings. By seeing movies like this, people get attached, but also detached, probably. Look, I think they do. It's a lot to take in. There are two things about this film that I think have an impact on people. One is the scale of these industries. They are so huge, and these sheds take up hectares and hectares of our land, and the manure pits and the damage to the environment and the water, all of those things, and the sheds within which horrible things happen to animals. So the scale on one hand, people aren't aware of, and the other thing is the individual animals, what they face, what they go through, how desperately they fight for their lives, and also what it takes for the primarily men and boys who work in that industry to take someone who wants to live and hurt them to the point of death. Well, last question then, because we could talk for hours with this, but why did you choose for the title Dominion? Because you could also say Stop Killing or something like that. Well, that wasn't me. The main person is Chris Delforce, and he worked with Lissy Jane and Matt. The three of them are the main ones, and Chris Delforce really he thought of the concept, he wrote, directed, produced it. And he's the one, as far as I know, who thought of the word dominion, because it's this religious concept that we have dominion over others, that we have dominion over other species. And he's questioning the meaning of that concept. Dominion does also mean a form of stewardship. And can we say that that's stewardship? I mean, you can say a father has dominion over his family, or a mother has dominion over her family. Does that mean she has a right to rape and kill and hurt and destroy her family? No, we expect her to use that authority to nurture, to take care, to grow, to allow those within that realm of dominion to flourish. So that's what we should be doing. Well, thank you very much. Next to you is someone from the Netherlands. Shall we speak in Dutch, so we can do a little bit in Dutch? Sure. Ja. Wie is naast mij? Esther Ouwehand van de Partij voor de Dieren in de Tweede Kamer. Ja, en de Partij van de Dieren heeft bewust gekozen natuurlijk met deze film ook samen te werken. Of eigenlijk mee te werken natuurlijk om het te presenteren aan het publiek. Ja, samen met Tamsin, de executive producer van de film. Maar ook kandidaat voor onze zusterpartij in Australië, de Animal Justice Party. Dus het is een evenement dat deze twee partijen samen hebben georganiseerd. De Nederlandse Partij voor de Dieren en de Australische Animal Justice Party. Die is opgericht nadat ze hoorden, wauw, het kan dus in de politieke arena opkomen voor de belangen van dieren. We zien de politiek al veel verschuiven. Volgens mij is de Partij van de Dieren ook gegroeid in de afgelopen jaren. Ja, enorm. We begonnen met 2 zetels in het Nederlandse parlement. En inmiddels hebben we in Nederland meer dan 75 gekozen volksvertegenwoordigers en 1 in het Europees parlement.
En iedere keer dat we meedoen aan verkiezingen groeien we. We staan op winst in de peilingen. En ik denk dat dat komt omdat we de politieke stem zijn van de beweging die sowieso gaande is in de samenleving. Mensen beginnen te voelen dat we veel voorzichtiger om moeten gaan met onze leefomgeving. Dat onze aarde en ons klimaat beschermd moeten worden. En dat ook allemaal begint bij het respecteren van de meest weerloze wezens in onze samenleving. En dat zijn de dieren. Om even te kijken natuurlijk naar de wereld. China en Amerika speelt een hele grote rol in deze markt. Er is gelukkig een goede verschuiving gegaan in Australië, dat ook weer een extra zetel erbij gekomen is voor animal rights. Als we dan kijken, zeg maar, dan gaan we de goede kant op, maar eigenlijk gaan we niet snel genoeg, denk ik. Nou, voor de dieren gaat het natuurlijk sowieso niet snel genoeg. Ik ben nu 42 en ik werd vegetariër toen ik 16 was en dit soort beelden zag. En toen dacht ik, nou, we moeten dit zo snel mogelijk oplossen. En 25 jaar later is de industrie nog steeds niet beëindigd. Maar je ziet wel dat de beweging voor de rechten van dieren en echt het bewustzijn de afgelopen tijd echt in een stroomversnelling is terechtgekomen. In Amerika zit de grootste vleesverwerker ter wereld, Tyson Foods, en die investeert in plantaardig. In Nederland is een van de meest bekende worstenmakers, die heeft zijn eigen liedje, iets met kipsleverworst en dan, we kennen dat liedje allemaal. Die heeft nu 4 plantaardige varianten op de markt gebracht en die zegt over een aantal jaar is de helft van wat we in onze worsten stoppen niet meer gemaakt van dieren, maar van planten. Dus je ziet dat de overgang naar een meer plantaardige leefwijze een enorme stroomversnelling aan het nemen is. Voor de dieren gaat het niet snel genoeg. Dus iedereen die dit hoort en nog vlees eet, stop daarmee. Je kan heel veel andere dingen eten. Maar het gaat gelukkig wel echt heel hard nu. Ja, ik ben zelf 10 jaar vegetariër geweest voordat ik veganist werd. Het is een vrij grote stap voor veel mensen, vooral als je in Nederland woont natuurlijk. Maar als je kijkt ook naar de reacties, want er zijn een aantal mensen die zien die film, die eten waarschijnlijk duidelijk nog vlees. En die komen dan met een vraag bijvoorbeeld van, nou, is minder vlees eten niet eigenlijk genoeg dan? Ja, dat is... Kijk, we zijn allemaal opgegroeid in een samenleving waarin vlees, zuivel, eieren doodnormaal is. Dus je kan er als individu niks aan doen dat je gewend bent om vlees, zuivel en eieren te eten. Maar op een gegeven moment komen er momenten in je leven dat je de waarheid daarachter ziet en denkt, hé, dat zou ik misschien anders kunnen doen. Maar omdat we zijn zo geconditioneerd in onze sociale omgeving dat de een stopt meteen bij het zien van die beelden en de ander probeert eerst een voorzichtiger stapje. Kan ik dan misschien minder vlees eten of kan ik overschakelen naar een beter levenssysteem? Dus iedereen vindt daarin zijn eigen weg. Maar uiteindelijk laat deze film ook wel zien dat het in de kern gaat om de vraag, hebben wij het recht om weerloze wezens te gebruiken en te doden? En dat doden is nooit prettig. Ook biologisch gehouden dieren willen niet dood. Het slagproces is gewoon gruwelijk. En dan moet je je afvragen, heb ik eigenlijk het recht om dat dieren aan te doen terwijl ik ook andere dingen kan eten? En de een komt meteen tot die conclusie en de ander zoekt zijn weg daar nog in. Nou, als laatste vraag. De burgemeester is al geweest om haar excuus een beetje proberen aan te bieden, omdat het niet op het plein werd gepresenteerd. Maar zelf zie je deze film natuurlijk niet voor de eerste keer. Nee. Het doet je nog steeds wat met je natuurlijk. Maar wanneer was het voor jou dat je deze film voor het eerst zag? En er zijn natuurlijk heel veel films die je gezien hebt in de tussentijd. Vlak nadat hij uit was, ik weet even niet meer in welke maand, maar heb ik hem online bekeken om te kijken of we hem zouden kunnen screenen met de Partij voor de Dieren of op andere manieren. En toen zat ik dus alleen thuis, heb ik hem in mijn eentje gekeken en dat vond ik best heftig. Dus ik kan iedereen aanraden, hij staat online om gewoon te kijken, om dat wel te doen. Maar doe het met mensen, met je vrienden, met je familie. Omdat er heel veel is waar je over wil praten na afloop, is mijn ervaring. Dankjewel. Graag gedaan. The podcast you just heard was made using Anchor. Ever thought about making your own podcast? Anchor makes it really easy for anyone to get started. It's a one-stop shop for recording, hosting, and distributing podcasts. Best of all, it's 100% free. Sign up now at anchor.fm/new. That's anchor.fm/new to get started.